Nou, we gaan dan met z'n tweeën voor de raam zitten. En dan wordt mijn schoonmoeder daar aan de andere kant van de raam neergezet. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Dan gaan we via de microfoon met elkaar praten. Voor haar is dat altijd wel even wennen, want ja, de microfoon is ze natuurlijk niet gewend. En dan, maar dan kan ze ons, als we heel duidelijk praten, kan ze ons toch verstaan. Ik heb nog één brood, hè? Ja, ik kan nog heel goed verstaan. Ja. Oh. Ja. Ik mag niet bij jou op de kamer op bezoek komen. Nee. Dat mag nou niet. Wel op deze manier. Hoe vind je dat? Dat vind ik toch wel fijn. Anders ga je dat toch niet, hè? Ik was de vorige keer ontzettend blij dat ze ons zag. Want ze had ons toen al zeker twee, drie weken niet meer gezien. Omdat we niet naar binnen mochten. En de eerste keer dat ze ons zag, nou, die glimlach, ja, dat doet zoveel. Dat is echt geweldig. Gans Nederland staat op de kop. Ja? We mogen heel veel dingen niet. Maar de mensen zorgen wel allemaal heel erg goed voor elkaar. Dat ik ook geen knuffel kan geven. Nee. Dat is lastig, hè? Ja. Dat is het toch maar fijn dat het wel op deze manier kan. Gisteren was mijn dochter met haar kinderen hier. Die heeft ze ook gezien. Dat vindt ze ook geweldig. En dan gaat ze terug naar de afdeling. En dan vertelt ze 100 uit hoe geweldig dat ze het vond. Hoi. Hoi.